Deze laatste weken van de Noordelijke Bouwvak treft het wel aardig, want het wordt een simmerweekend. En het weet ik al simmer waren. Een prachtig stukje wien voor de scootjeskippers, maar ik een prachtige wien voor de watersporters. En hier op het stroon in de Haas wie de zinnen er ik flink bij. Wel, joen en vannacht. Ik heb het nog altijd op een heldere nacht en daardoor heb ik het op temperaturen om het bij de 8 tot 10 graden. De legere temperaturen verderop de provincie. Steeds maar een koude nacht, maar kans op mist. En dan de kustgebieden en het watergebied zijn 13 graden en er is net volle wind, zwak ontmatig. Ja, ik denk wat meer uit zuidelijke richting dan het zuidwest. En dan morgen wel een simmerdag, maar ik moet erbij zeggen, wel een protte bewolking. De zinnen is er eerst even letter bewolkt en misschien in het westen en het noordwesten een spatje rein, maar dat stelt net al te vol voor. De temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 20, 21 graden. En dus nog altijd een warmte. De wind die zal zwak of matig wezen en die komt uit het zuiden en het zuidwesten, kust- en watergebied vrij krachtig. Morgen dus dat prima waar, alleen nog een beetje rein en dan zetten we terug naar het fruitjoch. De warmte is er, de zinnen is er, waar ze onder oren. Ja, het zijn 20 of 21 graden. Een warme dag, maar flink wat zinnen. Toosje, nog meer warmte, 24, 25 graden. Maar dan, let op het dag, ik denk in heel tijd pas een rein of tong erbij. En dan terug naar de Vreit, nog altijd in de simmer erin, maar zo'n 20 of 21 graden. Zinnen en droegwaar. Nou ja, we moeten hem aan, maar weer even in het waarschuwen.